toch wel gek eigenlijk, hè? Vind je niet? Wat? Nou, zo'n ring. Ja, het is even wennen, Ed. Ja. Hoe is het met die jouwe? Hij begint een beetje te roesten. Ha, leuk hoor. Leuk hoor. Weet je wat me dat gekost heeft? Ik lig er waarschijnlijk nog voor te bloeden als we alweer in scheiding liggen. Ja. Hoe gaat het met die jouwe? Nou, hij knelt een beetje. Oh ja? Wat is in je vinger? Nee, niet om mijn vinger. In mijn neus. Damme, Ed, we weten toch ook een smeerlap ook, hè? Ja, ja. Toch had ik achteraf liever met zo'n diamantje erop gehad. Dan blijven die bulken beter aan hangen. Volgens mij ben je alleen maar daarom getrouwd. Ja. Gek eigenlijk dat het zo belangrijk is, hè, voor trouwen, zo'n ring. Ja, dit is het symbool van oneindigheid, hè, Ed. Het is, er zit geen begin aan en geen einde. Het is rond. Ja, dag. Een voetbal ook, maar dan ga ik er ook niet in met mijn neus zitten gutten. Uit hem op. Voelt het nou anders voor jou om getrouwd te zijn? Nou, een beetje wel, ja. En jij? Ja, ik weet het niet. Het is meteen zo, zo getrouwd, weet je wel. Zo bang, de party is over. Weg, alles kapot, over. Goh, Ed, wat fijn dat je nog zoveel van me houdt. Nou, nee, daar gaat het niet om. Ik hou best wel van je ergens. Oh ja, kan je dat dan bewijzen? Oké. Zal ik je even over de drempels trillen dan? Nou, dat is niet precies wat ik nou in gedachten had. Nee, maar ik heb je nog niet over de drempel getild en dat hoort er wel bij als je getrouwd bent. Dan denk jij dat je dat kan dan? Ach, nou, kom zeg. Ik zou 2 keer per week zo'n volle vuilniszak naar binnen, naar buiten. Zou ik jou niet hebben? Kom zeg. God, wat een charmante vergelijking. Nou ja, oké, graag of niet hoor. Hé, nee, maar Ed, heb jij nou een beetje spijt dat we getrouwd zijn? Spijt? Nee, niet echt, nee. Ah. Jij? Nou, op zich niet. Nee. Dus eigenlijk maar 1 nadeel. En wat is dat dan? Nou, sinds we getrouwd zijn heb ik ook ineens een schoonmoeder. Yeah. En toch zitten jullie hier heel anders. Ja, ik weet niet. Alsof er 2 nieuwe mensen zitten. Meer samen, zal ik maar zeggen. Ja, ze kunnen kletsen wat ze willen. Maar het huwelijk smeekt toch 2 zielen tot een hechte band aaneen. Hè, waar of niet, Ellen? Zo is het net, mevrouw Veenstra. Ja, toe kindje, zeg nou moeder. Ja. Want ik ben toch je moeder? Je 2e moeder? Ja, kijk. Nou, ziet u, mevrouw... Oh, dat zal wel even wennen voor Ja, dat geeft niks hoor. Heb ik ook nog steeds. Ja. Tegen mij mag je gerust vader zeggen, Ellen. Oh, nou, dat vind ik heel erg lief van u. Ja. Misschien als je vader zegt tegen ma dat wel lukt. Doe nou, Eddie, eventjes geen humor. Nee. Ik wil dat Ellen zich bij ons op de gemak voelt. Nou, ze net in de familie is getrouwd. Oh, daarvoor maakte dat niet uit, ma? Toe, Ed, je weet best wat ik bedoel. Ja. Trouwen, dat geeft het huwelijk nou eenmaal... Ja, een extra dimensie. Dimensie, ma. Dimensie. Dimensie is heel iets. Ja, precies, hè. Omdat je weet waar je aan toe bent in het leven. En daar wordt de mens rustig van in het hart. En dat is goed. Ja. Ja, behalve natuurlijk in die landen waar 1 man 4 vrouwen heeft, hè. Hoe heet dat nou ook alweer? Oh, u bedoelt polygamie waarschijnlijk, mevrouw Veenstra. Poliogamie, precies. Oh, schunnig. Je kan toch nooit een 2-eenheid smeden als je met z'n 5en bent? Hè? Het is Adam en Eva en zo is het altijd geweest. Licht en donker, zon en maan, zeep en soda. Yin en Jan en vrouw en man en zo zal het altijd zijn. Toen wij pas getrouwd waren, toen deden wij geen stap zonder elkaar. Ik liet je vader geen ogenblik alleen, hè vader? Wat loop jij nou toch weer onrustig te doen, vader? Niks, lief. Even de benen strekken. Pak eens even dat cadeau. Cadeau? Dat cadeau dat wij gekocht hebben voor Eddie en Ellen. Omdat jullie nou voortaan voor eeuwig bij elkaar horen. Hè? 1 voor jou en 1 voor jou. Oh, dank u wel. Kijk, Ed, wat enig. We hebben alle 2 dezelfde. Dat had je nou absoluut niet moeten doen, ma. Nee, maar El, je kan toch op zijn minst even passen? Ed, ik pieker er niet over. Nee, maar ze heeft die dingen toch aan ons gegeven uit dat ze om ons geeft. Ja. Nou, als ze echt om ons zou geven, dan zou ze niet willen dat wij voor idioot liepen. Ach, kom nou, overdrijf toch niet zo, Ellen. Zo lelijk zijn die jassen nou toch ook...
Oké, goed, maar ik bedoel, als we ze niet aantrekken, dan kwetsen we er ontzettend in de gevoelens. En dat zouden we toch ook niet willen? Ik doe de mijne gewoon wel aan, hoor. Oh, dat doe je niet, want dan kwets je mijn gevoelens. Wat? Zie je nou wel dat sinds we getrouwd zijn, iedereen zo ons beschouwt als een peper- en zoutstelletje? Ja, maar ze bedoelt het toch goed, El? Ja, ja, ze bedoelen het allemaal goed, ja. Maar ja. Ik wil gewoon ik zijn en niet de helft van ons. Nou, dus je wil niet bij mij horen? Ja, natuurlijk wel, Ed. Maar waar gaat dat heen? Wat is het volgende cadeau? Twee persoons wc-bril. Of zoiets. Oké, dan maar weer. Ja, goed. Oké, ik help mee. Nou, hè? Jip, Janneke, Tom, Jerry, hè? Nou, vind je nou echt dat het zo overdreven belachelijk staat? El? Hey, Frankie. Arie. Hey. Zijn wij weer de eerste, hè? Ja, de harde kern, hè. Zijn we er klaar voor, mannen? Dat zijn mijn vrouw ook vannacht. Oh, mogen wij er wel gore moppen maken in het bijzijn van een getrouwde man, hè? Ah, kom jongens, je weet hoe ik ben. Een beest, hè? Een beest. Jawel. Hoe bevalt het huwelijksleven? Beest? Ach, weet je, hokken is net als hetzelfde als getrouwd zijn. Er zit eigenlijk geen verschil tussen. En nee. Hoe is het met... Je kent me, hè? Ik maak een beetje zorgen om je de laatste tijd. Je ziet er zo slecht uit. Ja? Heeft moeder de vrouw er minder trek in sinds de grote dag? He? Ja, ik wil. Maar niet zo vaak. Nee, jongens. Nee, maak je maar geen zorgen, hoor. Ik kom wel aan de bak. Oh. Zien we je nog eens in de kroeg? Ja, dan zien we je dus ook niet meer. Wat is er nou? Of krijg je met de deegrollen? Nou, nee, jongens. Nee, ik heb van begin af aan het duidelijk gemaakt. Ik zeg, luister, één ding zeg ik. Maar mijn vrijheid is me een heleboel waard, hoor. Ja? Nee. Zeg, Ed. Is het nou waar wat ze zeggen van getrouwde vrouwen? Wat? Nou ja, dat ze zo vaak hoofdpijn hebben. Nee. Ik heb echt een hele moderne relatie met mijn vriendin, met mijn vrouw. En die heeft nooit hoofdpijn, hoor. Nee. Ja, maar afloop. Toch vind ik je wel een beetje traag de laatste tijd, Ed. Ach, onzin. Je wordt er niet slechter van als je getrouwd bent. Dan ga je toch niet slechter voelen. Nou, jij laat anders een heleboel kansen liggen, hoor. Niet. Hoe kun je dat nou zeggen? Dan wordt zo'n broekje toch vuil. Nee, jongens, zo werkt het niet. En bovendien, ik was mijn voetbalspullen altijd zelf, hè? Dat bedoel ik dus. Ja, daar was ik dus al bang voor. Hij was zijn voetbalspullen zelf. Oh. Straks gaan ze nog dezelfde winkjeks dragen. Ja, jongens, hoor mij. Hey, zie ik eruit als een type kerel dat onder de plak zit bij zijn bij Ellen? Dus we zien je vanavond in de kroeg. Oh ja, nou, dat is een beetje moeilijk, want ik zou met Ellen mijn ouders even op gaan. Nee, natuurlijk zie je me vanavond in de kroeg. Oh. Ah, Frank, ik weet niet, misschien is dat niet zo leuk voor Ed. Hoezo niet zo leuk voor Ed dan? Oh, je bedoelt als wij het de hele tijd over de meiden hebben. Ja, dan valt hij zo buiten, hè? Ja. Waarom zou ik nou niet ook een beetje over de meiden kunnen praten? Alleen omdat ik toevallig een klein beetje getrouwd ben. Ja, praten misschien nog wel, ja, maar... Ja, het is toch niet helemaal hetzelfde, hoor, Ed. Hi, Ed. Lekker gevoetbald? Ja. Ja. En ik begrijp trouwens sowieso niet waarom ik op een vrije zaterdagmiddag niet zou kunnen gaan voetballen. Nee. Ik ook niet. Nee? Oké. Okay. Als dat maar duidelijk is. En dan nog wat... Ik ga dus vanmiddag naar de kroeg met mijn vrienden, stappen. Met de jongens van het elftal. Oh, oké. En probeer mij niet meer op andere gedachten te brengen. Nee, dat was ik ook helemaal niet van plan. En leg die deegrollen maar rustig weg, ja? Nou, Ed, dat kan niet. Ik pak namelijk een appeltaart. Oh. Nou, ga er dan maar gewoon mee door. Ja, dank je. Ja, en al één ding... Mijn vrijheid is me toevallig al een heleboel waard, hè? Ed, heb je misschien een trap tegen je kop gekregen tijdens de wedstrijd? Nee. Ik ga even douchen. Heb je niet op de club gedoucht dan? Nee. Ik vraag me toch altijd al af hoe jullie dat doen, hè? 11 mannen in 1 hokje met 1 stukje zeep. Ah, en mag ik een keer komen kijken, ah? Nee, dat kan niet, want daar moet je een kerel voor zijn om te mogen... Ja, maar jij bent toch een kerel? Ja. Had je je handdoek vergeten? Nee. Maar ik mocht niet in de douche. Want ze wouden er geen getrouwde kerels bij, zeiden ze. Ach, gosh, Ed. Ja. Ach, kom maar hier, hoor. Ik ben dol op getrouwde kerels. Ja. Ja.
Leuke avond gehad, Ed. Ja, dat was wel waanzinnig leuk. Maar het is geloof ik voor erg laat geworden, hè? Ja, ik hoorde je nog van de trap af flikkeren. Ik flikkerde niet. Dat waren een paar danspassen uit de disco. Maar zijn jullie naar de disco geweest? Dat maak ik zelf wel uit. Ja, of ik naar de disco ben geweest. Ah, ja joh. Nee, tuurlijk. Kan het zijn dat ik je nog in de vuilnisbak heb horen kotsen? Nee, dat kan niet, want dat was niet. Dat was niet onze vuilnisbak. Nou ja, als je maar een leuke avond hebt gehad. Ja, dat heb ik, ja. Had je daar soms problemen mee? Nee hoor, nee hoor. Kan je je nog herinneren dat je in bed rolde? In grote trekken, ja. Mm-hmm. Weet je nog dat je het kussen toen zo vreselijk begon te omhelzen? Ah, ja, ik vond ook al dat je zo weinig terugdeed. Ja, dat begrijp ik, ja. Ja. Yeah. Zou je maar niet vertellen wat je toen met de warme kruik hebt gedaan, hè? Nee, vertel dat maar niet, nee. Nee. Trouwens, ik zou wel eens willen weten waarom ik niet meer stom Lazarus thuis zou kunnen komen. Omdat we een beetje getrouwd zijn, toevallig. Oh, Ed, als je er geen gewoonte van maakt, joh, dan zal je mij niet horen, zolang je maar gelukkig bent, ah, hè? Nee, oké. Okay. Nee, prima. Nee, kijk uit. Aha. Nou, je hoeft nou ook weer niet zo... Wat? Zo begrijpend te doen. Oh, neem me niet kwalijk, ben ik te begrijpend? Ja, of het is de deegroller, of het is onder de plak, of je doet weer veel te begrijpend. Volgens mij komt dat allemaal door dat verdomde... Nou? Nou, dat we getrouwd zijn. Oh, Ed, maak je daar toch niet zo druk over, jongen? Wel. Weet je wat? Waarom gaan we niet gezellig vanavond samen uit eten, hm? Ja, nou, ik had met de jongens afgesproken dat ik zou gaan... Oh. Ja. Nou ja, joh, geeft helemaal niet, tuurlijk niet. Nee, tuurlijk niet. Nee, maar soms denk ik gewoon dat ik juist met opzet niet met jou aan de boemel ga, omdat we getrouwd zijn. Dat is natuurlijk ook een idiote logica, dat kan natuurlijk ook niet. Wat doe jij nou vanavond met eten, bijvoorbeeld? Oh, ik heb met Karin afgesproken. Oh, leuk. Ja. Ed, we moeten ons niet zo druk maken over wat andere mensen wel niet van ons denken. Nee. Nee. Oh, en El? Mm-hmm. Als we nou morgen naar mijn ouders gaan, hè? Ja. Doe dan wel even dat windjek aan, ja? Nee, nee, El. Nee, ja, niet. Ik heb hoofdpijn. Niet op El. El, niet. Verder alles goed met je? Het gaat ineens fantastisch met me. Wat doet zo'n mopje als jij helemaal alleen op de bushalte? Nou, dat klinkt nou misschien heel gek, hoor. Maar ik sta op de bus te wachten. Lijn 28, hè? Oh, kijk! Het kan al lezen. Het is mijn geluksnummer 28. Ja, nou, vandaag denk ik niet, hoor. Doe je iets vanavond? Wat dan, jochie? Moet ik je huiswerk nakijken? Mm. Wat dacht je van, hè? Pizzaatje, discootje? Breng ik je thuis in mijn sportwagen? In je sportwagen? Goh. Mm-hmm. 16 kleppertje. 16 kleppertje? Nou, nou! En vandaar dat je niet op de bus staat te wachten. Is bij de garage. Mm-hmm. Grote buurt. Mm-hmm. Trouwens, over grote buurt gesproken. Ja, zo kan die wel weer, hè? Ga dan maar weer fijn met je Lego spelen. Sorry, ik wist niet... Sorry wat? Ik had uw ring niet gezien, mevrouw. Anders had ik natuurlijk nooit... Ik bied u mijn excuses aan, mevrouw. Wat een afgang. Nou, en weg was hij. Jammer. Ja. Nou, niet dat ik wat met hem van plan was, hoor. Ik bedoel, het was nog echt een puurtje. Maar toch... Huh? Nee, maar het was alsof ik een enge ziekte had of zo, joh. Ja. Hij ging ineens u tegen me zeggen. Dat is de pest als je getrouwd bent. Ja. Ja, en dan niet alleen. Ik bedoel, kijk, dat ik met Eddie getrouwd ben, Allah. Daar heb ik dan nog ergens zelf voor gekozen, zou je kunnen zeggen. Maar ik krijg meteen zijn hele familie erbij cadeau. Kan je een beetje op je vrije zondagmiddag, kan je een beetje pa en moe uit gaan laten? Ja, vertel mij wat. Hoe laat is het? Ja, zie je wel, ik moet weg naar pa en moeders, hè? Nou, sterkte dan maar, hè? Ja. Oh, en weet je waar ik helemaal gek van word? Is dat je gelijk verondersteld wordt om meteen alles, maar dan ook alles samen te moeten doen. Ja. Ja, anders denkt meteen iedereen dat je in scheiding ligt, weet ja. je wel. Ja, de mensen kunnen soms heel, heel dom reageren, El. Nou, nou. Hey, trouwens,
Jullie zijn de laatste tijd niet meer zoveel samen, hè? Gaat het wel goed tussen jullie? Dit is dus absoluut de laatste keer dat ik dit doe, Ed. Ik schaam me kapot. Ja, dat weet ik ook wel. Ik hoop maar dat ik niemand tegenkom die ik ken. Trouwens, ik hoop ook dat ik niemand tegenkom die ik niet ken. En wat dacht je dan van mij, hè? Als een van die jongens van mijn elftal me zo ziet? Als ik iemand tegenkom van mijn werk, Ed, dan ben ik mijn baan kwijt. Ach. Ik doe dus absoluut nooit meer mee aan het verdomde, achterlijke, getrouwde stelletjes gedoe. Ja, maar ik doe dus nooit meer hetzelfde aan als jij. Maar het betekent zoveel voor hen. Nee, het betekent veel voor haar. Ja. Uw vader hoeft het ook allemaal niet. Vanaf nu doe ik dus alles precies tegenovergesteld aan jou, alles. Oh, nou, dat kan nog gezellig worden. Heerlijk, hè? Zo'n wandeling op de zondagochtend. Oh, kom, kom. Zeg, Eddie, ik zou eigenlijk best het café in willen. Nou, nou. Maar ik durf daar niet naar binnen zo. Nee. Weet je wat het is, jochie? Hè? Jij laat een beetje met je dollen. Alsjeblieft. Kijken, ja. Ah ja, dolle. Kijk, het huwelijk, dat is net een nieuwe auto. Die moet je rustig inrijden. Ja, maar dan hebben wij toch meer een tweedehands occasion, want wij wonen al een hele tijd samen. Ja, maar je hebt een hele nieuwe situatie, hè? Ja. Ik bedoel, je bent officieel getrouwd, wettelijk en zo, hè? Dat valt niet mee voor een vrijgevochten man van de wereld zoals jij bent. Nee, want ik wil niet veel zeggen ook, maar mijn vrijheid, nou, die is me heel wat waard, hoor. Ja. Ja. Kijk, je hebt mensen die... Je hebt talent voor het huwelijk en je hebt er die degene hebben. Ja, precies. Net als met kaarten, hè, opa? Zo is het. Kijk eens, ja. Alsjeblieft. Heb je het gezien? Zo. Kijk, voor een huwelijk, daar moet je voor werken. Alsjeblieft. Ja, maar doe maar even een lol, opa. Het mag wel een beetje leuk zijn ook. Hé, laten we even eerlijk wezen. Als ik wil werken, dan ga ik wel naar mijn werk. Ja, de lust en de lasten, hè, waar gehakt wordt van alle Spaanders. Ja. Welkom in de wereld die man heet. Ja, man. Kijk, veranderen betekent afscheid nemen van oude dingen. Schepen verbranden. Ah, schepen verbranden, ja. Ja, je wilt toch niet je hele leven iedere avond in de kroeg hangen met die voetbalvriendjes van je? Ach, daar word ik wel eens doodziek van. Ook die jongens die hebben gewoon totaal geen diepgang. Je kan nooit eens een goed gesprek houden met over de dingen waar het echt over gaat in het leven. Juist. Ja. Kijk, en wat jou en Ellen betreft... Ja. Hoe je het ook went of keert, je hebt een grote stap gezet. Ja, dat is waar, ja. En jullie relatie kan er alleen maar door groeien, hè? Ja. Maar ik word wel doodziek van al die mensen die steeds maar weer zeggen van... hoe bevalt het nou om getrouwd te zijn? Kan je je voorstellen? Ja, dat krijg je dan, hè? Ja. Alsjeblieft. Zo. Zeg, Eddie, hoe bevalt dat nou, dat getrouwd zijn? Dat is niet geestig, opa. Weet je wat? Wij zetten er een punt achter. Ja, laten we er maar een punt achter zetten. Ik ga jouw geld verbrassen. Ja, en wat ga je er precies mee doen? Nou, ik heb een... afspraak gemaakt met de jongens van de motorclub. Ah. Wij gaan vanavond lekker rondhangen in de kroeg. Ah. Hou naar de kroeg, Harry, vanavond. Toch wel, fijne vriend. Ah. En Edje, gaat hij ook naar de kroeg? Hè? Nou. Denk dat ik vanavond maar eens een dagje oversla, jongens. Het stinkt hier een beetje naar plakken, Frank. Ja. Hier duidelijk sprake van duim en deegroller. Dus... Nee, jongens, maar als ik er nou toch bewust voor kies dat ik vanavond gewoon eens thuis wil blijven. Natuurlijk, Ed. Ja, hoor. Nee, maar nou, zeg dan, wat doen jullie dan, hè, als de kroeg dicht gaat? Waar blijven jullie dan? Nou, makkelijk zat. Eerst een patatje oorlog en dan hop hop! Hop hop! Wat nou hop hop? Jij woont toch bij je vader en moeder thuis? Ja, dat is waar, ja. En wat zit jij nou te lachen, wat? Hè? Je hebt toch ook al 3 jaar geen vriendin meer gehad? Nou, ik wil gewoon veel liever een vrij man blijven, weet je wel. Oh, vandaar dat je steeds in de kroeg blijft hangen tot sluitingstijd. Hè? Omdat je als de dood bent dat je op je zolderkamertje je vrijheid mag gaan zitten vieren in je eentje. Dan vind je wel een kleeropmerking. Ja, is een beetje onder de gordel, Ed. Ja, het is goed met jullie. Ah, ik denk dat ik maar eens naar huis ga. Een pak slaag met de deegroller halen. Mannen? Dag, mevrouw.
Oh, kijk nou eens wie we daar hebben. Weet je, ik heb nog eens nagedacht over vorige keer. Het heeft nagedacht. En, beviel het? Kijk, jij bent getrouwd. Oké. Okay. Maar dat hoeft bij mij betreft geen bezwaar te zijn tussen ons. Goh, wat edelmoedig van je. Ik ben tegen discriminatie. Heel goed, heel goed. Dus, wat dacht je ervan? Jij en ik, dinertje bij kaarslicht. Bioscoopje, achterste rij in donker. Nou, ik zou natuurlijk heel graag willen, hoor, daar niet van. Maar weet je, nee, ja, je doet me toch te veel denken aan iemand van vroeger waar ik wel eens mee ging stappen. Een ex-vriendje van je. Ja, ja, zo zou je het kunnen noemen, ja. En goede herinneringen? Nou, laat ik het zo zeggen. Zulke goede herinneringen dat ik maar met hem getrouwd ben. Dag, knul. Een dessert. Wordt er niet gestapt vanavond? Nou, weet je, ik wou het gewoon eens avondje overslaan, maar anders wordt zo'n sleur meteen, hè? Hé, maar Ed, moet je dan niet even bellen dat je niet komt? Want joh, het is al 7:05 en straks zetten ze nog een zoekactie op touw. Ja, dat zal even lekker worden, zeg. Toevallig beslis ik wel zelf of ik ga stappen, hoor. Niet zij. Tuurlijk, Ed. Ik bedoel, ik ga me heus niet al heel laten verplichten om iedere avond langs te komen, hoor. Ja, omdat we nou toevallig in hetzelfde elftal zitten. Tuurlijk, Ed. Eén ding, mijn vrijheid is me wel heel veel waard, hoor, toevallig. Goh. Tuurlijk, Ed. Ja. Hé, maar als je dan vanavond niet naar de kroeg gaat, hè, wat ga je dan doen? Nou, ik zat even te denken, er komt zo meteen een hele aardige film. Op Nederland 2. Oh, wat leuk. Zullen we daar gezellig samen naar kijken? Ja, nou, eigenlijk is die op RTL 4. Maar omdat jij zei dat je niks meer hetzelfde wou als ik, dacht ik, als ik dan zeg Nederland 2, dan wil je automatisch RTL 4 en dan krijg je dan... Oh nee, Ed, nee, want die fase, daar ben ik al lang overheen gegroeid, joh. Nee, want ik zou niet willen dat jij je individualiteit in gaat leven, hoor. Nee, nee, dan nee, joh. Nee, maar dat ligt er niet in alles per se anders willen doen dan de ander. Nee. Nou, dat is mooi, want dan hebben we nog een kwartier. Kom op, El. Hoezo, wat? Nou, we moeten er eindelijk maar eens van komen. Kom mee. Wat gaan we... Ja, ja. Ja, ja, ja. Wat gaan we doen? Ja, dat zal je wel zien. Ja, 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 en dat is niet zo, hè? Ja. Oh, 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 oh. Nee, El, wat doe je nou? Okay, laat mij maar. Nee, El, dat ja, zie ik okay, absoluut niet zitten. Oké, okay, oké. Okay. Ja. Okay, goed. Vrienden voor het leven, kameraden tot de laatste dag. Vrienden voor het leven, als het kan, als het lukt, als het mag. Samen voor een lange tijd. Zijn vrienden voor het leven. Vrienden voor het leven. Zij zoekt de warmte bij hem op. Vrienden voor het leven. Hij vijzelt haar humeur weer op. Soms is er wel oneenigheid, maar het duurt gewoon maar even. Ondanks alles zijn zij vrienden. Thank you.